Dames en heren, leden van de gemeenteraad van de gemeente Hardenberg. Hartelijk welkom op deze raadsvergadering van dinsdag 20 februari 2018. Het welkom geldt ook voor de mensen op de publieke tribune die in grote getalen zijn komen opdagen om het democratische besluitvormingsproces van deze gemeente weer te volgen vanavond. En dat is mooi om te zien. Alhoewel aan de agenda op zich, nou, wie weet, het blijft altijd onvoorspelbaar hoe zo'n avond verloopt. Maar we hebben een agenda met een aantal hamerstukken. Er zijn ook een aantal afwezigen tijdens deze vergadering om uiteenlopende redenen. De heer Bak is afwezig, de heer Botter, de heer Kloekhorst, de heer Van der Wel en mevrouw Van Veldhuizen. Volgens mij zijn we voor het overige compleet. De vergadering is nogmaals geopend. De actuele vragenronde. Is er iemand die gebruik wenst te maken van de actuele vragenronde? Mevrouw Van den Hoek. Dank u wel, voorzitter. In Provinciale Staten is ter inzage gelegd een actualisatie van onze omgevingsvisie, een omgevingsverordening over IJssel. En binnen deze raad is er herhaaldelijk gesproken over onwenselijkheid in unanimiteit over gebruik van ons ondergrond voor milieuvervuilende stoffen. En hiertoe heeft de raad ook diverse moties en schriftelijke vragen ingediend. En heeft het college ook diverse acties ondernomen om het gesprek met provinciaal bestuur hierover aan te gaan. Het verbaast ons dan ook om opnieuw te lezen in deze nieuwe ontwerpactualisatie dat de gedeputeerden feitelijk de kier openzetten om gebruik te kunnen maken van onze ondergrond. En daarop hebben wij een paar vragen. Is het college op de hoogte gesteld van de ter inzagelegging van dit stuk? En is het college van plan om voor gemeente Hardenberg een zienswijze in te dienen die recht doet aan de eerder aangenomen moties vanuit de raad? En is het college bereid om deze zienswijze te delen met de raad, zodat wij ook op dit dossier actief betrokken blijven? Akkoord, dank u wel. Vragen over betrokkenheid vanuit de gemeente Hardenberg bij de actualisatie omgevingsvisie, met name gericht op de ondergrond. Naar de zijde van GroenLinks. Ik kijk even naar het college. De heer De Vent, verantwoordelijk voor de ondergrond van deze gemeente, gaat kijken of hij de vragen kan beantwoorden. Nee, dank u wel, voorzitter. Ja, de ondergrond houdt ons nogal bezig, kunt u zeggen. Maar het is natuurlijk een uitermate serieuze zaak in deze groene gemeente. Dus terecht dat u mevrouw Van Hoek daar vragen ook over stelt. Want we hebben natuurlijk vorig jaar, dat weet u nog heel goed, toen het ook speelde in de Staten, deze discussie ons ook wel geroerd. Zelf bij de Staten een vergadering geweest. En aan de hand van de inkleuring destijds van datgene wat u net bedoelde, de lege gasvelden en de eventuele opslagmogelijkheden van allerlei stoffen, die we liever niet willen, hebben we ook uitgesproken. Heeft u ook als raad uitgesproken in verschillende moties, dus u kent uw gevoelen. Dat hebben we met elkaar ook gedeeld en gezegd, daar gaan we ook voor. En dat gaan we ook beschermen, daar gaan we voor staan. Ik heb daarna aan de hand van die vergadering nog weer een gesprek gevoerd destijds met de gedeputeerden. Ook de gevoeligheid nadrukkelijk aangegeven. Toen is ook wel toegelicht het belang van het benoemen wel van eventuele opties als het gaat om die lege gasvelden. Wij kijken daar wat anders naar, dat hebben we ook nadrukkelijk gezegd. Want we vinden dat je een algemeen kader moet schetsen. En die moet gaan inkleuren. Dat is eigenlijk wat wij hebben aangegeven. En de inkleuring ging wat ons betreft dus ook te ver. Op uw vragen te beantwoorden, is het college op de hoogte van die ter inzagelegging? Ja, dat zijn we. Bent u van plan daar iets mee te doen? Ja, natuurlijk. Laat het ook maar helder zijn. Want we gaan het zelf ook nog bestuderen, ook ambtelijk. We gaan natuurlijk ook, net als we nu straks waar we het over gaan hebben rondom de gaswinning met provincie en ook met waterschap, daar nog eens kijken vanuit de discussie die we op allerlei terreinen hebben rondom deze ondergrond. Dus daar kom ik ook zeker bij u op terug. We hebben de tijd tot ongeveer begin april, heb ik gezien. Het lijkt lang, maar het is natuurlijk niet zo lang. En wij zullen dat ook delen met de provincie. Ik zal ook de gedeputeerden daarover informeren. En we zullen u meenemen uiteindelijk in ons standpunt en dat met u delen. Dus het is op ons netvlies. Goed, dank u wel. Ik kijk even naar mevrouw Van den Hoek. Voldoende voor dit moment. Komt dus ook nog weer terug. Kunt u wat van vinden vanuit de gemeenteraad als de zienswijze wordt ingediend. Akkoord. Andere vragen nog bij de actuele vragenronde?
niet het geval. Dan halen wij die af en gaan wij door naar de vaststelling van de agenda. Behoefte om deze te amenderen, mevrouw Van den Hoek. Dank u wel, voorzitter. Ik wilde gebruik maken hiervan om een motie vreemd over kinderpardon op de agenda te zetten. Een motie over kinderpardon wilt u agenderen? Akkoord, kijk even. Nou, voorzitter, nee, daar hebben wij wel wat moeite mee. De heer Breukeman, aan u het woord. Kijk, er wordt in de gemeentepolitiek wel eens gezegd, je gaat erover of je gaat er niet over. In dit geval gaan we er niet over. Dat wil helemaal niet zeggen dat we niet achter de inhoud staan. Maar als je daar politiek iets mee wil, gebruik je daar de lijnen voor, of binnen je partij of anderszins naar het gremium dat daar wel over gaat. En wij hebben eigenlijk geen behoefte om allerlei landelijke thema's naar ons midden te halen hier. En op die reden ben ik geen voorstander van om dit nu hier op de agenda te plaatsen. Ik maak even een rondje, dan kom ik terug bij u. Anderen nog? Niet het geval. De VVD, de heer Gelling. Ja, voorzitter, wij sluiten ons daarbij aan. We vinden ook het een wat onheus middel om in deze gemeenteraad nu deze brief hier te willen sturen. Wat niet wegneemt dat mevrouw Van den Hoek natuurlijk van harte uitgenodigd is om zelf brieven te sturen namens haar eigen fractie aan wie zij ook wil. Maar wij voelen ons er wat ongemakkelijk bij om met deze fase gedwongen worden om mee te doen in de schrijven van een brief ter zake een onderwerp wat op de landelijke politieke agenda staat. Akkoord, anderen nog de, op koerspunt nu? Dank u wel, voorzitter. Op koerspunt nu is een lokale partij en heeft dus niks met het landelijke. Hoewel we wel redelijk achter het standpunt staan, maar dat wil niet zeggen dat we dat hier moeten behandelen. Dus wij luisteren dus graag landelijk. Akkoord. Andere nog. Partij van de Arbeid. Dat geldt deels voor de PvdA, want wij zijn wel landelijk en wij zouden ons daar heel graag tegenaan bemoeien, maar niet als gemeente, als gemeenteraad inderdaad. Dus we laten dat wat ons betreft ook liever aan de. Stelstra. Ja, dank u wel, voorzitter. De ChristenUnie maakt zich landelijk veel profiel op dit onderwerp. Helaas is het niet gelukt om dit in het regeerakkoord te krijgen. Wij hebben hier goed contact over met onze partij. En wij adviseren mevrouw Van den Hoek om dat ook met haar partij te doen. Akkoord, dank u wel. Kijk even naar de verzoek, de indienster van de motie, mevrouw Van den Hoek. Voorzitter, het is maar duidelijk dat timing erg belangrijk is. Dus met de aanstaande verkiezingen blijken een aantal onderwerpen liever hier niet besproken te worden. En ik vind dat prima. Het is heel duidelijk hoe men hierin staat. Ik heb ook begrepen de vorige keer toen we dit hadden, dat in principe als de meerderheid van de raad het niet op de agenda wil, dat dan ook niet opkomt. Het bevreemdt mij wel, dus ik hoop dat, ik had eigenlijk gehoopt dat een reactie van de wethouder te horen over de positie van het college hierin, maar ook dat is dan nu niet meer aan de orde. Dus ik zal schriftelijk wat doen met de wethouder. Dank u. Akkoord, lijkt me een goede conclusie van uw oproep, zeg maar. Er staan andere middelen open, zeg maar, om het college daarop te vragen. Ik constateer in ieder geval dat de meerderheid van de raad over dit onderwerp nu niet wil spreken. Maar via andere kanalen wellicht wel, dat hoor ik ook heel nadrukkelijk zeggen. Daarmee kijk nog even rond, want we waren nog bezig met de vaststelling van de agenda. Zijn er nog andere punten die op de agenda moeten of eraf moeten? Dat is niet het geval. Dan hebben we daarmee de agenda voor de raadsvergadering vastgesteld. En merk ik op dat we nu toekomen aan het spreekrecht voor de agendapunten. En dat zijn de agendapunten, zeg ik er maar bij, die voor deze agenda gelden. Want hierna is nog een oriënterende ronde. Die begint om 19:30. Daar staan natuurlijk ook een aantal agendapunten op waar zich al insprekers voor hebben gemeld. Dus ik vraag, zij hebben zich geen mensen gemeld voor deze agenda. Ook nu zie ik geen mensen opstaan, dus dat betekent dat we dit agendapunt kunnen afhameren. Brengt ons bij agendapunt 5. Vaststellen van de besluitenlijst van de raadsvergadering van 6 februari 2018. Er zijn geen opmerkingen binnengekomen. Ook nu niet, zie ik. Daarmee is de besluitlijst vastgesteld. En dat brengt ons alweer bij de hamerstukken van vanavond. Agendapunt 6. Dekking kosten subsidiescholen taalniveau 3F voor de voorschoolse voorziening in Hardenberg. Hoeft aan de stemverklaring niet het geval. Kunt u instemmen met het voorstel zoals het voor ligt? Akkoord.
akkoord. Alle aanwezige raadsleden hier zijn akkoord. Agenda punt 7. Benoeming van de leden van de Monumentencommissie in plaats van het stadsbouwmeester Hardenberg 2018. Stemverklaring niet het geval. U stemt in met dit voorstel. Al dus besloten. Agenda punt 8. De follow-up van het verslagjaar 2017, de horizontale verantwoording informatiebeheer van de gemeente Hardenberg. De stemverklaring lijkt me niet. U kunt instemmen met dit verhaal. Akkoord. Al dus besloten. Agenda punt 9. Vaststelling bestemmingsplan Hardenberg Maaslanden 2 Maashoogte en de cirkelherziening 2017. Stemverklaring niet het geval. U stemt in met het voorliggende voorstel. Akkoord. Akkoord. Agenda punt 10. Vaststellen bestemmingsplan en beeldkwaliteitsplan Hardenberg Centrum Slotgraven. Geen stemverklaring. U kunt instemmen met dit voorstel. Heel mooi. En daarmee is ook dit bestemmingsplan vastgesteld door uw gemeenteraad. En dat brengt ons alweer bij agenda punt 11, de rondvraag van deze raadsvergadering. Is er behoefte om gebruik te maken van de rondvraag? Ook dat is niet het geval. Het is een korte raadsvergadering, constateer ik, die om 18 minuten over 7 alweer beëindigd kan worden. Ik zie mensen wat vertwijfeld kijken op de publieke tribune. Dit is niet altijd gebruikelijk, zeg ik u erbij. Maar vanavond wel. Maar we hebben nog een oriënterende ronde, die begint om 19:30. Daar nodig ik u graag voor uit. Deze vergadering is gesloten. Fijne avond nog.